Wil jij werken in de zorg? Aina Zorg staat voor persoonlijke zorg zoals het hoort. Ben je maatschappelijk betrokken? Heb je empathie en een goed luisterend oor? Neem dan snel contact met ons op. Voor meer informatie bezoek onze site ainazorg.nl met AI-NA. Dan maken we snel een afspraak. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, een van harte goedendag. Rapengel is de naam, maar dat wist u al. En dit is het programma Kulturu op pad. U weet dat er recentelijk de penitentiaire ambtenaren van Suriname, van Suriname, de zogenaamde PA's of cipiers, zo u wilt. Maar dat is achterhaald, we praten nu over PA's. Die hebben ze hun staartje geroerd, ze hebben zich van zich laten horen. Waar gaat het over? Het gaat over een stukje land, een stukje grond, landbouwgrond. In 1961, als het goed is, of 63 ergens daar, hebben ze een stukje land gekregen. En ik sta nu een beetje bij dat land wat ze hebben gekregen van de overheid. Als u meekijkt, dan ziet u dat land. Laat me kijken, hoe kan het doen? Ja, zo ziet u dat land beter. Een paar strabiki viri, zo noemen ze deze bomen, die belemmeren ons het zicht enigszins. Maar het was ooit een stukje land, groot, 64 hectare heb ik begrepen. En nu stukken kleiner geworden. Waarom? Omdat de regering Santoki-Brunswijk het in haar hoofd heeft gehaald om delen van dat stukje land weg te geven aan particulieren voor bouw, voor huizenbouw. Van de hoed en de rand weet ik niet alles. Daarom hebben wij vandaag pad gekozen naar dit stukje grond. En hebben wij de secretaris van de Bond van de penitentiaire ambtenaren in Suriname bereid gevonden. En dat is de heer Cedric Glory, dank u wel. Je hoort hem op de achtergrond mij coachen. Cedric Glory, om met ons mee te gaan en ons meer duidelijkheid te geven over wat er hier precies aan de hand is. Kulturu TV, we zijn niet uit op sensatie, maar wel op rechtvaardigheid, waarheid, eerlijkheid en nieuws aan u. We kunnen het u niet onthouden. Meneer Glory, ik kom bij u. Goedendag, hoe is het met u? Ja, dag. Goed. Mooi zo. Ik heb net uitgelegd, een beetje in een notendop waar het om gaat. Jullie landbouwgrond is bijna afgepakt voor een tweede. Ja. De helft is weggenomen, hè? Ja. Meer dan de helft zelf is weggenomen. Ja, maar hoe kan zoiets gebeuren? Hoe kan het? Een president kan toch sowieso geen land weggeven? Dat doet toch de minister van minimaal LVV. Ja. Maar dan hebben we een minister die over grondzaken gaat. GBB, dankjewel. Ja, maar Fatori dit doen, vertel ons. Oké, dat ding is gebeurd toen meneer Santoki, Weiland Santoki, minister was van Justitie. Grond is ter beschikking van de gevangenis. Oké. Het is gevangenisterrein. Ja. En toen hij minister was van Justitie en Politie, heeft grond uitgegeven aan derden. We hebben grond, zie je dat 1963 hebben we grond. Oké, dit stukje grond, dat stukje grond hebben jullie vanaf 1963 in je bezit. En waarvoor is dan die grond, dat stukje grond, bedoeld? Wat deden jullie ermee? Lieten jullie het gewoon die boesboesie? Nee. We hebben het gebruikt voor landbouw, voor de gedetineerden. En dat gebruiken we voor resocialisatie. Maar die mannen planten en die mannen voor te bereiden naar de samenleving terug. En wij moeten ook een stomerij klaarzetten. Wij moeten ook een vrouwengevangenis klaarzetten. Dus wat stukje grond moet er een gevangenis komen, een vrouwelijke gevangenis. Hebben we misschien een paraplu? En een stukje voor de inrichting voor geestelijke gestoorden. De fobie-inrichting. Dat klinkt gewichtig. Dat is een heel project eigenlijk. Ja, klopt. Maar Migado, meneer Glory, neemt u me niet kwalijk. Maar hoe zijn de mek duur zo lang before alle de mooie aan die komt tot stand? Want... Dus u moet ook weten dat die projecten die wij moeten doen, moeten goedgekeurd worden door de regering. Begrijpt u, we moeten ze indienen en er spelen zoveel zaken.
We moeten ook, je moet dat geld beschikbaar hebben om die dingen te doen. Dus mensen zeggen van oké, er is geen geld. Toen was het er is geen geld, er is geen geld. Dus die dingen konden niet van de grond komen. Dus vandaar dat het zo lang heeft geduurd. Ja, ja. Maar met de komst van deze nieuwe regering, Ja. Jennifer Simons en Meneer Rusland. meneer Rusland, we zijn in Barat gekomen hier omtrent. Want we zeggen van nee, het kan niet zo gaan. De percelen zijn bestemd voor de inrichtingen. Laten die percelen blijven voor de inrichting. Mooi zo. Maar een groot deel is al weg. Een groot deel is al weg. De helft? Dus de helft is al weg. De president heeft ons beloofd, samen met de minister van Justitie en Politie, zegt van ze zullen kijken wat ze zullen doen. Wat haalbaar is en wat niet haalbaar is. Ja. Want je moet berekenen, je moet ook weten, het is een hele juridische traject. Ja, Het is een hele juridische traject. Dus de regering heeft beloofd naar ons dat wij wensen tot vervulling zullen komen. Oké, dat jullie wensen tot vervulling. Ik stel voor dat we eventjes onder als u de kofferbak open doet, meneer Glory, dan kunnen we daar misschien shelter vinden onder de kofferbak, zodat mijn apparatuur niet naar de maan gaat. Ja, dan gaan we hier de boel neerzetten. Kijkers, sorry. Ja, we gaan hem omdraaien, dank u wel. We gaan hem omdraaien en dan gaan we het zo proberen. Ja, meneer Glory, nou mag u bij me komen staan. En nu wordt mijn apparatuur niet nat. En dus kunnen de kijkers genieten van het beeld. Kijkers, u ziet achter ons, zo groot is het. Hoe groot is het gebied eigenlijk, meneer Glory? Komt u maar in beeld. 63 hectare. Dat is een behoorlijk groot stuk land. Klopt. 63 hectare. En hoeveel is nog over voor... Dus we zijn nu bezig om te kijken wat over is voor ons en wat haalbaar is. Wat haalbaar is voor de regering. Jullie zijn naar de rechter gegaan? We zijn nog niet naar de rechter gegaan. Sorry. We zijn nog on speech in turn. Oh, met Met de minister van Justitie en Politie, met de minister van GBB, met de minister van OW en met de president. Oké, al die partijen die mogelijkerwijs betrokken zijn. We staan niet lekker in de regen, maar we zijn harde jongens. We rennen niet weg voor een beetje regen. Klopt. Heb je goede hoop dat het goed komt? Kijk, in goede hoop moeten we altijd blijven zijn. Goede hoop moeten we blijven zijn. Dus daarom zeg ik wel, ik zet er alle vertrouwen in deze regering. Dat ze het recht trekken voor ons. Ja, maar en als dat niet gebeurt? Wij van de bond kiezen altijd voor dialoog. Wij gaan voor dialoog. Ja, ja. Ja. Dus jullie gaan blijven praten tot aan de groene tafel. Tot aan de groene tafel. Ja, maar jullie hebben al een stukje, hoe zeg je dat? Een stukje power laten zien door op straat te komen en massaal aandacht te vragen voor deze Tory. En een collega van jou zei nog bij een van de nationale zenders hier, dit is een trailer. Die film is nog niet begonnen. Ik weet niet waarom die man zegt een trailer hebben. Maar bij mij is het zo, wij kiezen voor dialoog en wij gaan voor dialoog. En dit ding is gaande, zie je dat 2009 hè. Toen was meneer Weiland Santoki, hij was minister van Justitie en Politie. Ja, ja. Dus zie je dat 2009 is dit gaande. Dus u moet al weten, kijk hoe lang al. 16 jaar. 16 jaar al. Dat is een lange Tory. Waarom is het hier zo gewenst? Want ik zie huizen, halve bouw. Dus het komt, de president was gekomen met een plan, een woningbouwplan. Dus hier was ook een van ze. Waardoor je ziet elektriciteit en verharde wegen. Dus dat is gedaan door OW. Dus vandaar dat ik zei van OW komt in beeld. Wij hadden ook een brief gekregen van OW dat we hier moesten ontruimen. Die zei van nee, het gaat lekkertjes niet door, laten we praten. En tijdens Santoki Bouterse regering spraken we waarom te onderhandelen. Men had ons beloofd, we gaan ergens anders krijgen om onze dingen uit te voeren. Toen hebben we gezegd nee, eenmaal we dicht bij de gevangenis zitten, laten we hier blijven en de mensen die u willen accommoderen, geef die mensen daar. Maar toen komt Van Waag, er was een Van Waag, minister Santoki Weiland, Santoki is te komen overleden, hij is verloren. Ja, en dus vandaar dat deze regering zegt van nee, we willen het anders doen. Ja, ik hoop natuurlijk dat jullie je zin krijgen, want het hele land keek mee en luisterde mee. Er is genoeg te doen over grond in Suriname. Ja. Gronden die zomaar worden weggegeven. Ja, ik zeg zomaar, maar goed. En dit stukje schijnt ideaal te liggen. En het is in de smaak bij mensen. Ja. Maar de ambtenaren, de penitentiaire ambtenaren zeggen ho, ho, ho over mij
Dead body. Dead body. Ja. Oké. Dus wij als burgers van dit land mogen verwachten dat jullie tot je laatste ademsnik zullen vechten om dit in bezit te houden. En dat plan, dat oude plan met vrouwengevangenis en Geestelijke gevangenis voor geestelijke gestoorde gedetineerden. Oké. Moet ook hier een wasserij, een stomerij moet ook hier komen. Dat alles hebben we een plan. Dit alles hebben we al in plannen. Dus we wachten gewoon dat dit weer gerechtvaardigd wordt. En dat we onze plannen kunnen doorzetten. je hebt nogmaals goed gevoel bij. Ik heb een goed gevoel bij. Ja, Ik heb een goed gevoel. De minister van Justitie, de president, de minister van al de actoren, al de mensen die ermee te maken hebben, die luisteren wel. Ze luisteren, ja. Ze hebben een open oor. Wij zeggen, wij van de bond, wij gaan voor dialoog. Ja. We kiezen voor dialoog. Ja, goed. Ik denk dat ik een bezoekje zal moeten brengen aan deze ministers en ook aan de president. Maar misschien kan ik de president via hier al vragen in hoeverre het mogelijk is om haar hierover te horen. Omdat het toch nog zo lang duurt. En als het niet zo moeilijk is om zaken terug te draaien, dan was het toch al gebeurd. Maar je moet begrijpen, het is een lang termijn, dat ding is al jaren, dus je gaat alles moeten kijken. De president gaat alles moeten kijken en de minister van Justitie alles moeten kijken hoe zij dit kunnen terugdraaien. Mm-hmm. Oké, u bent nog rustig. Ja, we zijn nog rustig. De mensen hebben gevraagd dat we dat ding rustig houden, zodat ze kunnen onderzoeken en dat ze dat kunnen doen. En wij van de bond zeggen, we blijven gewoon rustig. We hebben tot de lieden gesproken, zeggen we, lieden, even kalm. De president heeft ons beloofd en laten we dat gehoorzamen. Oh, dat is mooi. Dat is mooi. De gehoorzame penitentiaire ambtenaren van Suriname. Een voorbeeldfunctie wat gehoorzaamheid betreft. Maar, nou ja, goed, laten we hopen dat het goed afloopt. Klopt, helemaal. In die hoop zijn we. En binnen 5 jaar? Ik denk niet dat het zo lang zal duren. Ik denk dat we zo lang zullen wachten. Ja. Maar we hopen van het jaar dat we goed nieuws krijgen. Mooi, oké. Wij als Cultuur TV blijven jullie volgen met argusogen. En we hopen daadwerkelijk dat het tot een goed eind komt. En dat jullie je land, je grond krijgen om de mooie plannen die jullie hebben uit te kunnen voeren. Meneer Cedric Glory, u krijgt de gelegenheid van mij om een laatste woord te richten tot uw collega, maar ook tot de minister en de president en iedereen die kijkt en luistert naar Cultuur. Ja, dus we hebben alle vertrouwen in de president en de minister van Justitie en Politie en van GBB en van OW. Dat rechtvaardigheid zal geschieden. Het is ons terrein. Laten het terrein blijven in de boezem van de inrichting. Dat vragen wij. Het gaat omtrent hier Santa Boma en het gaat ook omtrent Nikeri. Dus er zijn twee plaatsen waarover het gaat. Oh, wacht eens even. Dus in Nikeri heb je hetzelfde? Hetzelfde Nikeri, hetzelfde. Gevangenisterrein uitgegeven aan derden. Waar wij onze dingen moeten opzetten, waar wij onze activiteiten moeten ontplooien. Wij worden stopgezet door derden. Zeggen van nee, het is ons terrein. Dus we hebben gezegd nee, het is een gevangenisterrein. Dus laten wij onze activiteiten door ontplooien. Jong, anders potu. Dus en Paramaribo, zeg maar, of is dit Wanica? Jij valt onder Wanica. Wanica en Nikeri, hetzelfde probleem. Hetzelfde probleem, Nikeri. De boy Nigeria daarvoor regering. Hetzelfde probleem. Maar wat schop je? Ik bedoel... Ik wil niet zeggen hetzelfde regering, maar ik wil zeggen Weiland meneer Santoki. Weiland meneer Santoki, ja, over de doden niets dan goeds, maar... Ja, ook dit moet benoemd worden. Dat is een uitgeleider, of niet? Helemaal. Helemaal, hè? Ja, helemaal. Nou, meneer Glory, ik ga u heel veel succes toewensen. Dank u wel dat u met mij hier in de Bush wilde om even aandacht voor deze Tory te vragen. We hopen echt van harte dat het goed komt. Helemaal. Cultuur TV blijft het nogmaals met argusogen volgen. Succes! Dank u. Thank you. Kijkers, u hoort het. Ik ga eventjes de camera op een andere positie brengen. Op deze positie. U ziet me badend in het zweet. Meneer Glory, mag ik mijn microfoon, tenzij u nog iets te zeggen heeft? Nee. Oké, dank u wel. Ja, kijkers. U ziet mij badend in het zweet. Het is niet makkelijk in deze hitte, in deze bush. Maar we kunnen u geen enkel nieuws onthouden. En geen enkele plek is voor ons te ver
om te bezoeken om het juiste nieuws aan u te brengen. Ik ga u bedanken voor het willen kijken en luisteren naar deze editie, deze aflevering van Kulturu op pad. Hier in de Bush, ergens achter Santa Boma, waar de penitentiaire ambtenaren vechten voor een stukje land welke zij al vanaf 1963 in hun bezit hebben, officieel. De vorige regering heeft schijnbaar fouten gemaakt, heeft niet goed opgelet en heeft delen van dit stukje land aan derden, zoals meneer Cedric Glory, secretaris van de Bond van Penitentiaire Ambtenaren in Suriname, heeft gezegd, gegeven. Nou, de penitentiaire ambtenaren zeggen, no, dat kan niet, dat gaan we niet pikken. En ze zijn in het geweer gekomen om daartegen te protesteren. Wij hebben graag u het nieuws gebracht. En zeggen, blijf kijken en luisteren naar Kulturu TV. Zeg het voort. Voor nu, tot de volgende keer. Untambung in lobby. Dag. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Wait,
generation them.